is een wet in Nederland die stelt dat een pand een jaar lang ongebruikt moet zijn. Als je daar dan gekraakt in woont, dan is het niet illegaal. Hier zo is dus het studentenkraakspreekuur op woensdag van 5 tot 6. We zijn dat eigenlijk begonnen in april, omdat zo weinig studenten wat van kraken weten, terwijl ze wel allemaal heel hard een woning nodig hebben. En kraken eigenlijk een hele goede optie is, want kraken is gewoon voor iedereen. Je moet eerst een leegstaand huis vinden. Dus dat doe je gewoon door de stad te fietsen en om je heen te kijken naar te koop en te huur of naar vervallen panden. Dan zijn er wat trucjes om een beetje te controleren of het echt leeg staat. Dus door de brievenbus kijken of een luciferstukje tussen de deur doen. En als je dan een leegstaand pand gevonden hebt, dan moet je uitzoeken wat er aan de hand is met dat pand. Je wil eigenlijk weten waarom het leeg staat, van wie het is en wat ermee gaat gebeuren, wat de plannen ervoor zijn. En daar zijn allerlei informatiebronnen, gewoon gemeentelijke openbare bronnen voor. En daarnaast weten ook de kraakspreekuren weten vaak ook heel veel dingen van wat er speelt in zo'n wijk. En dus dan, als je dat dan goed hebt uitgezocht, dan kan je beginnen aan de kraak. Je hebt nodig een tafel, een stoel, een bed en een hele grote groep mensen. Dat is belangrijk vooral omdat je de eerste paar dagen ook het pandje bezet moet houden. En dat een kraakzetje is dus nodig om symbolisch te laten zien van nu woon ik er. Voordat je gaat kraken heb je een verklaring van onvermogen nodig. Die kun je gewoon halen bij de sociale dienst. Daarmee kun je een kraakadvocaat regelen. En dat is niet omdat het illegaal is, want het is geen strafrechtelijk advocaat. Maar dat is civiel recht, dus dat is omdat je dan een conflict krijgt met de eigenaar. Het derde wat je nodig hebt is een slot. Je moet gewoon van tevoren kijken wat voor slot erin zit en het liefst hetzelfde slot kopen. Zodat je op de kraak zelf, zodra je er binnen bent, meteen een nieuw slot erop zet en je eigen sleutel hebt. En vanaf dat moment ook huisvrede hebt en de officiële bewoner bent eigenlijk. Als je dan dus de deur hebt gebroken, een nieuw slot erin hebt gedaan, je kraakzetje naar binnen hebt gehaald, dan bel je de politie. Die komen leegstand constateren. Dus die controleren of het inderdaad echt niet bewoond was, of het niet gebruikt was. En daar maken ze een rapportje van op. En heel belangrijk is om zoveel mogelijk informatie aan hun door te geven over bewijsmateriaal dat het echt langer dan een jaar leeg staat. En dan woon je er. Ik kon wel voor €300 erg illegaal tijdelijk een kamertje gaan huren, maar dan vind ik kraken leuker. Sowieso omdat je in plaats van geld moet verdienen om die kamerhuur te betalen, dat besteed aan bezig zijn met mijn huis en met woningnood en met het gevoel heb dat ik daar iets goeds in doe.